De nummer 11 ontvangt de nummer 12 en het verschil is slechts een punt. In het voordeel van Sparta na 24 wedstrijden, de thuiswedstrijd tegen Emmen. Sparta krijgt er nog altijd nachtmerries van na die wedstrijd in 2018. Toen Emmen hier op het kasteel promotie afdwong naar de Eredivisie. Een historische dag was het toen voor Emmen. Vandaag zal het allemaal een stuk meer ontspannen zijn voor Sparta en voor Emmen. Al zijn de belangen er natuurlijk wel. Want beide ploegen kunnen een enorme stap zetten op weg naar lijstbehoud. Geen verrassingen in de opstelling van Sparta. En eigenlijk ook niet in de opstelling van Emmen. De eerste basisplaats bij Emmen voor Luka Adzic, de Serviër die gehuurd wordt van Anderlecht. Omdat Kerim Vrij last heeft van een hamstringblessure en vandaag dus niet inzetbaar is voor Emmen. Hij speelt vandaag zijn 200ste wedstrijd in het betaalde voetbal. Jurgen Matthij speelt centraal achterin samen met Bart Vriends. Hier een grote fout. Joosten straft het heel mooi af. Heijlen gaat in de fout. En Sparta komt op voorsprong via Patrick Joosten. Maar wat gebeurt er bij Michael Heijlen, de Belg? Controleert de bal met de borst. Wil hem terugspelen op Telgenkamp. Maar raakt hem allesbehalve voldoende. En het wordt mooi afgestraft, zeg, door Patrick Joosten. Zijn derde goal voor Sparta. De laatste keer dat Emmen een uitwedstrijd won was op 12 mei in Tilburg tegen Willem II. Vorig seizoen won Emmen nog 5 uitwedstrijden, maar dit seizoen dus nog geen enkele keer. De Leeuw jaagt de boel op en dat levert Emmen zomaar een hoekschop op. Araujo en Heijlen mee naar voren, daar is Araujo het dichtste bij de bal. Glenn Bijl. Ben Moussa probeert het en dat scheelt niet veel. Prima poging van Ben Moussa. Eerste serieuze gevaar van Emmen. Haroui. Oh, zo een beetje verrassend geschoten. Uit de draai en er stond nog een speler van Emmen tussen. Dus werd Telgenkamp ook wel verrast. Oh, wat goed gedaan door Kolar. Klaarleggen voor Bijl. Awassar speelt de bal. Goed gezien door Nijhuis. Die zegt doorvoetballen. Geen overtreding. Scheidsrechter Nijhuis. Kolar. Matthij verdedigt daar niet al te best. En Awassar speelt keurig de bal. Rai kan goed schieten. Raakt de bal niet helemaal vol. Mohamed Rai. De beweging bij Luka Adzic. Wat een goede paas. Adzic en de paal geraakt. Maar het scheelt niet veel of het wordt hier gelijk. Zo zou je zeggen die voorsprong. Al in de derde minuut via Joosten is een enorme opsteken voor Sparta. Maar dat is eigenlijk in het voetbal niet te zien. En dat zou je na die treffer eigenlijk wel verwachten. Helemaal als je thuis speelt. Daar waar Sparta toch veel punten heeft gepakt. 21 van de 30 punten pakt Sparta op het kasteel. Burnett twijfelt veel te lang. Verspeelt de bal aan Rai. Aardige dribbel. Rai en goal. Schitterende actie. Mohamed Rai en het staat 2-0 voor Sparta. Hij heeft wel de overtuiging om voor die actie te gaan. En rond het dan geweldig af. Net als bij de openingstreffer gaat er wel een fout van Emmen aan vooraf. Nu is het niet Heijlen die erg onhandig is, maar Burnett. En Rahi scoort en maakt zo zijn 7e doelpunt van het seizoen. En wat is er dan toch met Emmen aan de hand? De ploeg die zo kan uitblinken in thuiswedstrijden. Maar hier in de eerste helft nog aan het klungelen is. Joosten.
Sparta komt met vier man. Ouassar, Joosten, Rahi voor de goal. Joosten aangetikt door Araujo. Duarte met de vrije trap. En binnengekrikt door Vriends. Het is al 3-0. Wordt het dan zo'n middag voor Sparta. Drie kansen voor de ploeg van Fraser. Drie goals. Alles vliegt erin bij Emmen. Dat nu al op een bijna onoverbrugbare achterstand is gekomen. Rake kopbal van Vriends. En 3-0, dat is ontzettend comfortabel voor Sparta. Keiharde cijfers natuurlijk. 10 minuten voor rust. Sparta 3, Emmen 0. Hier, daar zit Michel Breuer, oud-speler van Sparta. En natuurlijk ook Heerenveen. En datzelfde geldt voor de man naast hem, Geert Arendroorde. Peña. Steekbal richting Adzic. Adzic maakt met zijn acties wel een goede indruk. De vervanger van de geblesseerde Kerim Frey. Bijl. Nu even daar links voorin. En de treffer is van de Leeuw. Dat is typisch Michael de Leeuw. En zo heeft Emme iets van aansluiting in de 9e minuut naar rust. Wordt het dan toch nog een spannende wedstrijd. Hij raakt hem niet vol, hij raakt hem heel lichtjes. Maar zorgt wel voor 3-1. Ben Moussa. Peña speelt de ballen tussendoor. Ben Moussa, Arias, het past niet voor Bijl. Duarte. En nu is Sparta er wel uit via Rahi en Ouassar. Dan is het 3-2. Kan het uitgespeeld gaan worden. Ouassar gunt de kans aan Joosten. Lastige hoek. En via Heilen gaat die bal er uiteindelijk net niet in. Zo wordt het door Sparta niet goed uitgespeeld. Een hoekschop haalt Sparta eraan over. En die zit er ook bijna in via Matthij. Het is sober wat zijn ploeg laat zien na rust. Handig gespeeld door Faye. Joosten. Mooie kap. Patrick Joosten. En bijna bedient hij Smeets. Had ook zelf kunnen schieten Joosten. Haroui nog voor Sparta. Blok van Heilen. Bijl. Dit is Peña. Anko Jansen. Daar nou een hoop ingehouden door Jansen. Veendorp. Peña. Beweging voor het doel bij De Leeuw, maar De Leeuw duwt. Ten opzichte van Matthij. Vrije trap snel genomen door Harouche. Dus is Rahi er vandoor. Ouassar. Rahi. Smeets, wat een mooie paas is dat zeg. Haroui, splijtende paas van Brian Smeets. Redding Telgekamp. Smeets. Smeets versnelt. Smeets blijft wandelen en krijgt dan een grote kans. Telgenkamp houdt de bal eruit. Daar is Sparta ontzettend dicht bij 4-1. Beste bal en een eigen goal. Een eigen goal van Araujo. Dat kan er op deze zondagmiddag ook nog wat bij voor Emmen. En dan is het alsnog 4-1. Alsof er een vloek op rust. Emmen en uitwedstrijden. De knie van Araujo zorgt voor 4-1. Glenn Bijl. Zo weet Fraser dat Sparta zo goed als veilig is. En dat al begin maart. Dat is een compliment waard.
Aardige bal nog bijna de Leeuw. En nog een hoekschop. Hoekschop wordt genomen door Bijl. 85ste minuut. Kopbal van Araujo en Harous grabbelt. Maar voorkomt uiteindelijk wel een tweede treffer voor hem. Araujo was dichtbij. Uiteindelijk ontstond er dus geen rebound voor de bezoekers. Bal onderschept door Matthij. Veel spelers van Emmen voor de bal. En dus kan Sparta er misschien nog wel een gaan maken. Goeie steekpaas. Voorzet Rahi en raak. Daar is de 5-1 van Haroui. Het wordt een doelpuntenfestijn op het kasteel. En het wordt een pijnlijke nederlaag voor Emmen vanmiddag in Rotterdam. Voortreffelijk uitgespeeld. Met een goede steekbal. Een afgemeten voorzet van Rahi en de treffer van Haroui. Sparta is zo goed als veilig. Dat is wel weer opgekrabbeld. Araujo. Vriend. Hier is Chacon. Voorzet Bijl. En de Leeuw krijgt die ballen nog bijna in. Hoek was lastig voor Michael de Leeuw. Sparta is zo goed als veilig. Emmen moet nog wel aan de bak. En het blijft toch een wonderlijk verhaal. Emmen thuis, haast niet te verslaan. In uitwedstrijden presteert het eigenlijk helemaal niets. En vandaag wordt het getrakteerd op een hele dikke nederlaag op het kasteel in Rotterdam.